Mijn naam is Keisha Brooks. Ik ben 25 jaar oud en ik woon in Den Haag. Voordat ik naar de kerk kwam, was ik een persoon heel verdrietig. Ik werd vaak gepest op school en door dat werd ik heel onzeker over mezelf. Ik was een persoon die ik zocht voor liefde, met relaties, met vriendschap. En ik kende mezelf eigenlijk niet zo goed. Ik ging naar feestjes, ik ging drinken en ik deed die soort dingen om een beetje rust van binnen te hebben. Ik was ook een persoon die heel veel negatieve gedachten kreeg. En ik dacht dat die negatieve gedachten was normaal. Ik begon die gedachten te voeden en die negatieve gedachten, als ik kan zeggen, formeerden mij om een persoon te zijn die ik wilde eigenlijk niet zijn. Ik geloofde niet in mezelf. Ik keek naar anderen en ik vergelijk mezelf ook vaak met andere mensen. En van binnen was ik gewoon helemaal kapot. En toen ik naar Nederland kwam, werd ik uitgenodigd door vrienden om naar de kerk te komen. En toen ik begon naar de kerk te komen, het was een beetje normaal voor mij om naar een kerk te gaan, omdat ik groeide op om elke zondag naar de kerk te gaan. Maar hier voor mij was het toch anders, als ik kan zeggen. Toen ik begon naar de kerk te komen, ik nam dingen niet gelijk serieus. Ik ging wel elke zondag naar de kerk, maar toch ging ik naar feestjes. Ik ging drinken, omdat toch had ik die leegte van binnen. Ik was toch aan het strijden van binnen met zoveel negativiteit, als ik kan zo zeggen. En toen ik begon echt geloof serieus te nemen, begon ik stap voor stap dingen los te laten, zoals vriendschap. Ik begon niet meer naar feestjes te gaan, niet meer drinken. Het was niet makkelijk, maar het moment dat ik zag dat door de Heilige Geest kan ik echt een nieuwe persoon zijn. Ik besloot op die moment om het een kans te geven. Ik had een radicaal beslissing genomen om alles achter mij los te laten. Ik besloot ook relaties achter mij los te laten. En stap voor stap, ik begon te graven van binnen, zodat ik kan alles van binnen aan God geven. Bijvoorbeeld haat. Ik moet mensen vragen voor vergevenis. Ik moet mensen dingen loslaten, dingen die ik heb meegemaakt. Omdat ik zag in mijzelf, in mijn binnenste, dat ik hield vast aan zoveel dingen die met mij gebeurden toen ik klein was. En ik moest dat aan God geven, zodat ik kan de Heilige Geest ontvangen. Toen ik besloot om al die negativiteit, al die trauma's, als ik kan zo zeggen, aan God te geven, toen heb ik de Heilige Geest ontvangen. En toen ik ontving de Heilige Geest, het was heel anders voor mij, omdat ik zag dat ik had een kracht van binnen om dingen te overwinnen die ik nooit de kracht had om te overwinnen. Zoals negatieve gedachten, zoals situatie die gebeurt. Ik had de kracht om door die situaties te gaan. Toen ik de Heilige Geest ontving, een paar maanden daarna, stierf mijn moeder door kanker. En ik wist zeker dat als ik de Heilige Geest niet had, was die situatie onmogelijk voor mij om te dragen, als ik kan zo zeggen. Omdat de Heilige Geest gaf mij die rust, die zekerheid dat alles zou goed komen. En nu dat tijd voorbij ging, geeft God mij de kracht om sterk te zijn. Niet alleen voor mijzelf van binnen, maar ook voor mijn familie en ook voor anderen. Hoe ik naar mensen kijk is ook anders. En ik zie dat ik heb de feestjes niet meer nodig. Ik moet niet meer drinken of bepaalde vriendschap hebben om blij te zijn met mezelf. Nu dat ik de Heilige Geest ontving, ben ik helemaal anders.